Ik dacht dat ik vroeg was om 7 uur, maar er stond er al een lange rij voor de ingang. Nou, ik was de laatste keer hier op een hardstylefeestje, dus ja. Dat is heel wat anders. Ja, ja. Het is gewoon juist de focus op de toekomst en ik denk dat zoveel mensen dat aanspreekt, en mij onder andere ook. En dat zorgt ervoor dat je ja, uiteindelijk zoiets neer kan zetten natuurlijk, waar mensen bij willen horen. Ik ben een beetje aan het twijfelen tussen GroenLinks en D66. En bij GroenLinks heb je toch wat meer het idee dat er een gevoel van een betere wereld in zit. Ja, ik vind het geweldig. Ja, is indrukwekkend. Saamhorigheid, we zijn hier met z'n allen en we moeten met z'n allen gaan doen. Dus. Stem voor een nieuw linkskabinet. Dus ik ga sowieso stemmen. Ja. Energiek. Zin om dingen te doen. Ik ga de komende 6 dagen zoveel mogelijk vrijwilligerswerk doen voor GroenLinks en langs de deuren. Ik was vooral heel blij toen ik iedereen heel hard hoorde applaudisseren voor het milieu. Eindelijk mensen die buiten de kaders denken. Meegaan met de tijd, wat we nodig hebben. Zorg dat je gewoon enigszins weet wat er voor jou in de aanbieding is. En maak je keuze, ook als ik het er niet mee eens ben, maar liever als ik het er wel mee eens ben. Ik stem op GroenLinks, omdat GroenLinks een partij is die aan de toekomst denkt en maatregelen heeft die goed doordacht zijn. Jesse is betrouwbaar en hij heeft goede plannen, hij heeft een visie, dus daarom stem ik op GroenLinks. We stemmen gewoon GroenLinks. We hebben je nodig.